Wij bestaan in feite al van in de jaren 60. We zijn een belangrijke speler in sociaal toerisme. En binnen het kader van sociaal toerisme hebben we in feite de toegankelijkheid en toch wel de verschillende doelgroepen altijd als zeer belangrijk erkend. Het inclusieverhaal is in feite voor ons een zeer belangrijk issue. Wij zijn een vakantieclub en eigenlijk willen wij al de verschillende doelgroepen even goed kunnen bedienen. Maar wij willen de mensen niet in een vakje stoppen, maar wij willen echt de mensen het gevoel geven dat iedereen op dezelfde manier welkom is bij ons. Hier in Viamundo zijn we eigenlijk al 10 jaar bezig met het toegankelijkheidslabel. De grootste motivatie was dat het in feite het idee al volledig in ons concept paste. Dus de vraag naar toegankelijkheid is zeker vast binnen het sociaal toerisme ook altijd zeer belangrijk geweest. Het toegankelijkheidslabel heeft eigenlijk heel wat voordelen. Je krijgt een bredere doelgroep, maar je krijgt ook altijd zeer positieve mensen. En de mensen zijn ook altijd zeer tevreden dat ze eigenlijk op die manier in uw club kunnen komen. Dus ik denk dat er heel veel ondernemers zijn, hoe langer hoe meer, zich van bewust zijn dat mensen met een beperking, in feite is dat een fysische beperking, maar die mensen functioneren zoals iemand anders en willen ook op verlof gaan zoals iemand anders. We zijn in Hotel Berio. Mijn overgrootvader is het hotel begonnen in 1921. We zijn een van de oudste hoteliersfamilie van de kust. Wij zijn een hotel met 70 kamers, met een wellnessgedeelte, zwembad. En verder hebben we ook 7 aangepaste kamers voor minder validen in het hotel. 10 jaar geleden waren wij een verbouwing aan het doen. Toen zagen we dat we eigenlijk heel veel plaats hadden, omdat we van 2 kamers 1 kamer maakten. We hebben dan gekeken eigenlijk om ook subsidies te krijgen om aangepaste kamers te maken. En dat was echt een schot in de roos. Toen waren wij in Oostende een van de enigste hotels met toegankelijke kamers. Het is een hele grote markt. Er zijn nog heel veel mensen die nergens terecht kunnen, omdat de kamers die beschikbaar zijn, vol zitten in de zomer. Zelfs in het laagseizoen in de winter. Ik vind dat die mensen toch ook het recht hebben op vakantie, evenzeer als iedereen. En kunnen wij die mensen helpen? Voor ons is dat fantastisch.